Ja, toe! Vroeg in 1800 in de zak niet mis. Dit lange weekje wanneer ze kregen dus. Waar ik tekenen was niet in de zin. Onze roven en mijn stelen. Je gaat toen niet geloven. La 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 la. Oh ja, erop. Is het wel? Die lapiertjes in je kot. Champagne in je broek. En de deuren goed op slot. Zakje in de mespit. Niet in je boezeroen. Verstop de jongen in de bastie. Want dit kom Janka toe. La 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 la. La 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 la. Oké, meneer. Gepas, meneer, zitten. En de banden in de zak. Ja, iedereen was op zijn duur. En dan de politie op de lak. Is een mes en karabijn. Vloog een deurje op. En probeerde niet te vluchten. Als ik erin, zei ik en dan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Alsjeblieft. Jongens, je mag het toch wel even af. Ga lekker op. Met dat deurhinder zeg. Hé, Johanna moet er naar maar overslepen. Want anders komen we kwartiet en verkeerd het. Anders zetten we gewoon een geluidswal neer, want ze interesseert me een keer naar niks. Ja, die mensen wel naar rust, die houden mee oppassen weten. Alhoewel, als die mensen zien, die komen niet zo. Ja, dat vlog als je naar rust en dan hoor ik ook niks van. Dat geloof ik echt niet.